Vandaag is het 60 jaar geleden dat bij de opening van het diakonessenhuis de vlag met de vredesduif werd gehezen. Het diakonessenhuis is een algemeen ziekenhuis met een protestant-christelijke grondslag. Te typeren als een niet-overheidsziekenhuis zonder winstoogmerk. Echter dienen wij zoals eerder vermeld kostendekkende zorgtarieven te hebben of overheidssteun ter dekking van de exploitatietekorten en daarmee continuïteit en verbetering van de dienstverlening veilig te stellen. Het diakonessenhuis is niet weg te denken en levert kwalitatief hoogstaande zorg met een hart aan de totale Surinaamse gemeenschap. Zoals vastgelegd in onze meerjarenplanning zullen wij ons verder onderscheiden door naast de dienstverlening van de algemene zorg twee geïntegreerde specialistische centra te ontwikkelen, namelijk oncologie en pediatrie. De eerste stappen daartoe zijn reeds gezet. 60 jaar. Het zijn geen 20, het zijn geen 10. Als voorzitter van die vakorganisatie zeg ik altijd, op dit moment mensen die jaren hier zijn, dat is maar die lobab een bedrijf. Mensen die ervan houden, anders waren ze ergens anders. Als het alleen maar ging om het geld, waren ze anders te werk gesteld op dit moment. En daarom, een bijzondere felicitatie aan zij die hebben meegewerkt dat we vandaag aan de dag 60 jaar kunnen gedenken. 60 jaar waarbij we periodes hadden van rust, maar we hebben ook perioden van onrust. Helaas, zeg ik, omdat eigenlijk het niet mag voorkomen dat er onrust heerst binnen een zieke inrichting. Ik denk dat we bij 60 jaar diakonessenhuis moeten stilstaan op het harde werk die er verricht is door alle medewerkers. Alle gewezen medewerkers en uiteraard is het een dankbaar werk. AD, ik zie ziekenhuizen niet als kostenposten. Ziekenhuizen zijn inderdaad instellingen die ervoor zorgen dat wij onze medemensen op een adequate manier kunnen helpen. En het zit al in het woord diakonessen. Het is een diakonessenhuis waar wij dienstbaar willen zorgen voor verbetering van onze medemens. De regering zal er alles aan doen om deze moeilijke tijden te overbruggen. Het zijn heel uitdagende tijden. We zijn er elke dag in contact met allerlei uitdagingen die er zijn. We moeten kijken naar alle mogelijkheden om ervoor te zorgen dat wij betere tijden in de zorg. Het blijft een uitdaging voor velen om ook onder deze huidige omstandigheden te kunnen overleven. En dat is het niet alleen eigenlijk in ons land. We hebben ook eigenlijk een aantal zaken die buiten ons land eigenlijk meespelen waarbij er negatieve invloed te voelen is binnen ons maatschappij. We moeten met de beperkte middelen die we hebben alvast het beste proberen te bereiken. En uiteraard moeten we als samenleving nagaan hoe kunnen we meer bieden. Hoe kunnen we datgene bieden dat buiten beschikbaar is. En hoe kunnen we verder onze medemens ondersteunen. En ik ben blij dat de directeur van Volksgezondheid hier is. Ik hoop dat hij het meeneemt dat wanneer het gaat om de genezing van de zieke mens, dan hebben we geen land die ziekenhuizen en particuliere ziekenhuizen. Want wanneer een beroep wordt gedaan op de particuliere ziekenhuizen, dan staan ze klaar. Wanneer het gaat om vergoeding, dan krijg je te horen, ja, maar jullie zijn particuliere ziekenhuizen. En dat doet ons als vakorganisatie echt wel heel veel pijn. U weet ook dat er een wat er vandaag en dag speelt, een 8% salariscorrectie. Je hoort niks.
En je wordt als bestuur constant geconfronteerd met de vraag wanneer. En je wordt beloofd en je doet belofte. En wanneer het niet gebeurt, dan word jij als vakorganisatie, of tenminste als bestuur, bijna lijkt het alsof dat geld uit jouw zak moet komen. Dat is de situatie die we hebben. Maar goed, we zijn blij, we zijn hier voor 60 jaar. Jagonesse, directeur, dames en heren, directie, felicitaties van de vakorganisatie. En we kijken uit richting 120 jaar. Felicitaties. We willen de heren dankzeggen voor zijn zegen en genade de afgelopen 60 jaar. Dank aan het pastorale werk welke dit huis speciaal maakt. Vandaag is een goed moment om alle pastorale medewerkers, zoals zuster Sherida, die aan het bed van patiënten hebben gestaan, door alle periodes heen te danken. Een vaak vergeten groep die wel een hele grote bijdrage levert. Dank aan alle voorgangers op wiens schouders wij staan, die de basis hebben gelegd. Ik vraag hierbij een bijzondere dank en een staande ovatie voor broeder Dodd en zijn echtgenoten die op deze hele respectabele leeftijd er zijn voor het huis.